Als je wat meer achtergrondinformatie wilt hebben over hoe je in kleine stapjes grote resultaten kunt bereiken, of hoe je meer discipline kunt aanbrengen, of als jij al iets van mij volgt bijvoorbeeld, met wat betreft de 1 minuut acties, en daar wil je iets meer, ook andere materie bij gebruiken, dan raad ik je aan om eens te kijken naar dit boek. Het boek Mini Habits. En dit is een heel klein boekje. Geschreven door Stephen Guss. En Stephen Guss die bespreekt daarin hoe hij in kleine stapjes voor hemzelf bepaalde resultaten heeft geboekt. En daar coacht hij nu ook andere mensen in. En dit is een mooie verlenging op de 1 minuut acties waar ik zelf mensen in coach. Er zijn 5 hele grote voordelen van die kleine stapjes om daarmee aan de slag te gaan. Dus die ga ik met je bespreken. Die komen ook voor een groot deel uit dit boek terug. En die heb ik eruit gepikt. En die inzichten die wil ik nu met jou gaan delen. Zodat jij daar het maximale voor jezelf uit kunt halen. Mini Habits dus. Een heel mooi boekje. Klein boekje, dun boekje. Die je kunt gaan lezen om dus mini gewoontes voor jezelf te gaan aanbrengen. Die uiteindelijk daadwerkelijk grotere gewoontes voor jezelf kunnen worden. En op het moment dat je gaat werken met die kleine stapjes. Dus elke dag een klein stapje zet in een bepaalde richting. Dus zul je gaan merken dat jij die gewoontes meer en meer gaat ontwikkelen. En jezelf veel meer gaat laten groeien. En als allereerste, het eerste grote voordeel wat er dan ontstaat, is dat je altijd bezig bent met een positieve mindset ontwikkelen. Dus je ontwikkelt altijd een sterkere positieve mindset. Want elke dag ben je bezig met je belangrijkste doel en zet je daar een heel klein stapje in. En dus die mini-habit, dat zou iets moeten zijn wat heel belangrijk voor jou is en waar jij de stappen in wilt gaan zetten. En doordat je daar elke dag mee bezig bent, ga je dus automatisch merken dat je een positieve mindset gaat ontwikkelen, omdat je bezig bent met iets positiefs. Het tweede wat je jezelf gaat aanleren als je in kleine stapjes wilt gaan werken aan je doelen, dan zul je gaan merken dat je meer zelfvertrouwen gaat krijgen. Want elke dag, ook al is er maar iets heel kleins wat je voor jezelf doet, maar elke dag dat je dat kleine stapje neemt, zul je gaan merken dat je meer zelfvertrouwen krijgt en jezelf een schouderklopje kunt geven en kunt zeggen tegen jezelf, hey, ik heb in ieder geval weer iets gedaan. Ik heb in ieder geval een klein stapje gezet. Stephen Guss deed het ook in zijn boek. De Mini Habits bespreekt hij dat. Hij zegt van, ik heb een bloedhekel aan naar de sportschool gaan. En ik kon dat gewoon niet. Ik deed dat dan niet. En toen bedacht hij zich opeens in een opwelling van, maar wat nu als ik tegen mezelf ga zeggen, ik hoef maar 1 push-up per dag te doen. Dus dat ging hij doen. Hij ging vanaf dat moment 1 push-up per dag doen. En dat was zijn sporten. En toen merkte hij dat hij die ene push-up deed, dat hij dacht van, ja weet je, als ik nu toch al in die houding zit, dan kan ik er net zo goed 2 gaan doen. En toen ging hij 2 push-ups doen. En daarna deed hij er 3. Nou, en aan het einde van die maand, ik weet niet meer precies het exacte getal, maar kon hij iets van 100 push-ups, geloof ik. En daar is hij mee doorgegaan en uiteindelijk blijkt nu dus dat iedere keer dat hij die push-up wil gaan doen, dat hij al 20, 30 minuten aan het sporten was. En nu heeft hij daar zijn eigen ritueel in gemaakt, zijn eigen gewoontes in gemaakt. En nu is het gewoon een gewoonte dat hij gaat sporten. En dat is allemaal ontstaan vanuit die hele kleine stapjes. En dat geeft natuurlijk meer zelfvertrouwen en daardoor kun je uiteindelijk gaan groeien. Waar het vaak misgaat is dat we meteen van onszelf vragen om een heel uur te gaan sporten, terwijl we misschien nog nooit hebben gesport, of het al heel erg lang geleden is. Ja, dan doen we het misschien wel een paar keer. Maar dan is het nog geen gewoonte en val je dus weer terug in oud gedrag. Verandert er dus eigenlijk nog steeds niks. Dan heb je het wel even gedaan en dan weer een hele poos niet. Het derde grote voordeel is dat je start. Je begint tenminste. En ik noem dit heel vaak dat je nooit meer gaat uitstellen. En met name als je deze in combinatie gebruikt met de 1 minuut actie. Dus elke dag minimaal 1 minuut iets doen. En dat betekent dus dat je nooit meer iets gaat uitstellen. Niet op je belangrijkste doel. Want je neemt dan in ieder geval een hele kleine actie. Ook al is het maar 1 minuut. Je zegt dan niet meer, nou, ik ga het morgen doen of ik ga het overmorgen doen. Nee, je zegt tegen jezelf, ik ga in ieder geval minimaal 1 minuut vandaag iets doen in de richting van mijn belangrijkste doel. Heel krachtig. En de vierde is dat je stap voor stap meer zelfdiscipline ontwikkelt. Dus je ontwikkelt meer discipline omdat je dus elke dag actie onderneemt. En dag in dag uit actie ondernemen, dat is discipline ontwikkelen, zeg maar. En je kunt geen discipline ontwikkelen als je niet elke dag die stapjes zet. Juist op momenten dat je je dus niet zo prettig voelt of je denkt, moet ik het nou wel of niet doen? Ja, dan is het de bedoeling dat je juist dat wel doet. En die mini-habits, die leert je dus om dat elke dag op in ieder geval 1 onderdeel ook 1 keer te doen. En de vijfde, en deze is ook ongelooflijk krachtig, is het stap voor stap opbouwen van je ideale leefstijl.
En deze heeft iets meer uitleg misschien nodig. Maar stel je voor, je bent in staat om van dag 1 tot met dag 30 één mini-habit te gaan toepassen voor jezelf. Oké, één dingetje. Dat betekent dat je één gewoonte aan jezelf kunt verbeteren. Dus dat kan van alles zijn. Dat kan zijn dat je misschien een glas water meer wilt drinken per dag. Dat je iets vroeger wilt opstaan. Dat je niet meer wilt snoezen. Dat je iets gezonder wilt eten. En dat kan, nogmaals, dat kan dus echt van alles zijn. Waar het om gaat, je begint met die ene gewoonte. En als je dit nu een jaar lang doet, dan kun je dus 12 gewoontes daarin gaan aanpassen. Elke maand kun je een andere gewoonte gaan aanpassen. En mijn vraag aan jou is, zou het een impact op jouw leven maken als jij dit gaat toepassen? Dus als jij van dag 1 tot en met dag 30 één mini-habit aan jezelf gaat veranderen, en dat blijf je doen. En vervolgens, als je dat een heel jaar zou doen, dan zou dat er dus 12 zijn. Dan zou dat een impact maken, ja of nee? En niet elke gewoonte kun je natuurlijk veranderen in die periode. Sommige duren ook wel 2 of 3 maanden. Maar zelfs als het 2 maanden per gewoonte zou zijn, dan zou je nog 6 positieve gewoontes per jaar kunnen ontwikkelen. En bij 3 maanden zou dat er nog 4 zijn per jaar. En dat zijn dan dus gewoontes die je ook eigen hebt gemaakt. En daarop kun je natuurlijk weer voortborduren en kun je weer andere gewoontes ontwikkelen. En zo kun je dus langzaamaan naar jouw ideale leefstijl toewerken. Ja, ik vind dit ongelooflijk krachtig, die mini-habits. De compound effect zit daar natuurlijk ook in. Ook daar heb ik trouwens een video over opgenomen. Die vind je op mijn YouTube-kanaal. Maar die kleine stapjes die daarin zitten. Dus ja, echt deze 5 voordelen die jou het kan geven om met mini-habits aan de slag te gaan, is enorm krachtig. Wil je meer over weten, lees dan ook zeker eventjes dat boek. Een absolute aanrader van mijn kant. Ik ben benieuwd, heb jij dit boek al gelezen? Het is een wat onbekende boek, dus de kans is groot dat je hem nog niet hebt gelezen. Maar heb je hem wel gelezen? Laat me het even weten in de reactie. Spreekt het hele idee van mini-habits jou ook aan? Pas je dit misschien al hier en daar toe? Laat mij dat ook even weten in de reactie. Ik ben heel benieuwd of jij al bezig bent met die kleine stapjes. Mogelijk zelfs in combinatie met de 1 minuut actie. En wil je natuurlijk meer tips en inzichten over persoonlijke ontwikkeling en het runnen van jouw online business? Vergeet je dan ook niet te abonneren op mijn YouTube kanaal voor meer tips en inzichten. En dan hoop ik je natuurlijk de volgende keer weer te zien. Denk groot, start klein.